zien jullie er mooi uit? Dankjewel. Waarom zijn jullie zo aangekleed? We moeten lollies uitdelen. Oh ja, maar, en dat doe je vaker? Nee. Maar het is vandaag wel een speciale dag, toch? Ja, omdat het Bar Meets Barcelona is. En dan gaat Crescendo optreden met een orkest uit Barcelona. Oh ja. Nou, op het uiterlijk, of ze goed stilstaan, ja. Creativiteit van wat ze uitbeelden. Dus dat zijn wel de belangrijkste elementen waar we naar kijken. Ja. Maar het is best moeilijk hoor, want ze doen het tot nu toe allemaal erg goed. Ja, je bent nog lang niet aan het eind, want er zijn er heel veel. Nee, we zijn er ook nog lang niet, maar ik denk dat het toch een hele moeilijke keuze wordt straks. Ja, waar let jij op? Nou, ik zit niet in de jury, want ik heb ze geregeld. Ik heb ze een cursus gegeven, alle aanmeldingen. Dus over wat beeld je uit met je standbeeld. Je gaat niet zomaar staan. En de poses. En kan je iets geks doen als het publiek langskomt dat je net even iets geks doet. Dat mensen denken van, hey, toch verandering. Dus daar zijn we mee bezig geweest. En stilstaan. Daar hebben ze echt de cursus voor gehad. Dus ik let eigenlijk als ik nu langsloop, denk van wat zie je er leuk uit en wat doe je het goed. Eigenlijk iedereen doet het heel erg goed als ik nu langsloop. Ja. Dus ik ben heel benieuwd wat de jury straks gaat doen. Vertel, hoe kwam je zo om dit te gaan doen? Ik had een mailtje gekregen van Mark en hij zei dat hij mensen hiervoor zocht. Dus ik had me ingeschreven. En hoe heb je erop voorbereid? Ik kwam er gisteravond pas achter dat ik mezelf mijn eigen kostuum mee moest nemen. Oh ja. Dus ik heb bloemen gekocht. Ik had deze krant op school gemaakt. En ik heb het een beetje bij elkaar gezocht. En wat ben je nu? Ik ben een bloemenmeisje, denk ik. Nou ja, inderdaad. Het ligt zo echt. Wat denk je wat ze van je vonden? Ik zou het echt niet weten. Nee? Nee. Maar wat voor personage ben je? Mary Poppins. Dat dacht ik al, ja. Ja, dat is wel heel goed gelukt. Dank u wel. En er kan nu al een lachje af, hè? Ja. Zit het erop? We hebben nu even pauze en straks moeten we dan nog ongeveer een uur. Nog een uur? Ja. Hey, en je bent beoordeeld. Wat denk je wat ze van je vonden? Ik denk prima. Niet geweldig, maar gewoon prima. Waarom niet geweldig dan? Omdat ik wel een beetje bewoog. Nou, toch wel? Ja. Ja? Vind je het moeilijk? Ja, het is op zich best moeilijk om stil te blijven staan de hele tijd. Ja. Ja. Dat is mooi, hè?
Goed, Theo. Twee eervolle vermeldingen. Ja, twee eervolle vermeldingen. En die gaan naar de ridder. Dat was Vincent. Hij betrok zo enorm zijn publiek wat langsliep bij zijn spel. En hij had een hele mooie val had hij toen wij daar stonden. Dus nou, een eervolle vermelding voor hem in ieder geval. Vincent, gefeliciteerd. Goed gedaan, man. Hou me een beetje bij, anders kan iedereen het lezen. En wat is de andere eervolle vermelding? De andere eervolle vermelding is een Nijntje. Dat is Madelief. Madelief stond heel mooi voor de speelgoedzaak, dus heel goed gekozen. En als een echte Nijntje, echte houdingen, heel herkenbaar. Dus nou, eervolle vermelding voor Madelief. Goed, we hebben drie prijzen te verrijken. Laten we, we beginnen met de derde prijs. Peter pakt hem er al bij. Willen jullie er nog als andere juryleden ook nog iets over zeggen of laten jullie het helemaal aan Theo? Oké. Goed, ik lees voor de derde prijs uit het juryrapport. De derde prijs is voor Sweeney Todd door Daniel. En Daniel die riep de echte sfeer van Sweeney Todd op. In een zelfgemaakt kostuum met een prachtige interactie met het publiek. Zeer goed gebruik gemaakt van de attributen, zoals zijn mes en zijn leren riem. Wat mij betreft gaan we gewoon meteen door naar de tweede prijs. En die gaat naar... De tweede prijs die gaat naar Mary Poppins, Caitlin. Caitlin is gelijk ook onze jongste deelnemer van 9 jaar. Nou, Caitlin heeft Mary Poppins heel goed uitgebeeld met passende attributen. De paraplu, de tas, die heeft ze nu even niet bij zich. Een hele mooie plek gekozen voor het gemeentehuis, daar hou ik wel van. Ja, de eerste prijs is gewonnen door De Geketende, uitgevoerd door Jonathan. Goed, en ik lees er even voor uit het juryrapport. Jonathan heeft het thema van De Geketende prachtig verbeeld. Mooi, goed gekozen kostuum. En hij maakte goed gebruik van de attributen. In de zon stond hij heel stil in hele moeilijke houding. Een groot applaus.